Het is natuurlijk heel mooi, hè? Je zorgen van, wij hebben dus helemaal geen reclame maken voor deze jongen. Hè? Het net in de krant een advertentie staan, alleen nog van mond tot mond en via internet. En je zorgt dat voor 3 of 4 dagen rond 1500 kaarten uitverkocht binnen. Dan vind je het toch wel heel mooi dat je zulke fans hebt. Ja, ik kan me voorstellen. Jongens worden minder en worden wat ouder ook. Gewoon goede muzikanten en mooie sfeermakers. Het is gewoon alles bij elkaar. Op een gegeven moment, je moet een keer een einddoel zien. En dat op deze manier dwang kunnen. Maar is een happening. Ik heb er nooit nog een bandje van doen. Wie moet hun nou opvolgen? Nou, de Putkapel denk ik. Ja, die bent hartstikke goed. Dus dat zit wel snel. Een heel soort van hun omkes en hun heiten die zitten bij de blootste dakkapel. Dus ja, daar zit het bij in het bloed. En het is net niet een specifieke opvolger. Nee, zij zijn uniek in hoe zij klinken en wat ze doen. Zij komen er gewoon net in stapje. Het heeft nooit geweest. Heel goed. Maar nu is het